Fellas, where you at? Jij, over wezen, over, wang middoos. Als je lekker tijd zoekt, of een wipe zoekt, of een lijn zoekt, of koffie zoekt, wang middoos. Ja, dat was het maar met bouw op die GA, man. Mijn bro is kakkel, joh. Maak een moeise bek ook, mijn bro, joh. Je hebt zo naar de 10 rand, bro. Wat kan je? Dat is lastig, ja, met bro. Ik heb mijn pogen gekocht, nou, man, bro. Ja, maar dit smaakt me zo'n big, man. Hoi! Ha? Kom je, bro? Wat zit je daar, bro? Ja, maar go home, man. Hoi, kom je, bro? Zij staan terug, zeg, wat kon je zo hard zijn? Zij, waarvoor lijkt ze zo honger, zij? Zij zijn de gangsters, hè. De gangster niet, man. Het is een kak vooruit iets, zij. Please, zij, please. It's a please. Zij. Ik is je ouwe niet stuk moet dat je si Annie trap op zijn kop. Mijn broer, heb je mijn broer gezien? Nou, bro, maar is het niet heel veel. Ga ze. Haar. Fuck. Hij took al bike. Bike of wat, mijn broer? Wie heeft die bike of wat? Huh? Ik zei niet vijf, mijn broer. Ik zei, kom, mijn broer. Hou kom. Yo, mijn broer, wie zei? Die mensen willen worry, mijn broer. Oh. Yo, mijn broer. Waar lijkt dan? Mijn broer. Zo, man. Zo. Wat hij dan? Hoe ik aan die beats en is gespan, ik het soos Mazdas. Hoe is in de video wat de move is in de afdak. Na noemen sy as aan, so wees ek die target. Wat hy ding aan deze veefight, los hem ons kop pakken. Ik kom maak net hits, hy is goals, ek is sala. Allemaal die sociaalheid, meeste is al val af. Blauw ik op die numbers van het hit, is as